Hey, what's up, Jet Army? Kijk eens met wie ik ben. Ik ben met Roos. We hebben echt zoiets leuk op de planning staan. Waar ben ik? Wat we gaan doen. We hebben hier iets heel moois klaargezet. We hebben hier een setting. Daar gaat dadelijk een van ons twee gaat hier zitten. Vervolgens bedenk bijvoorbeeld ik voor Roos een locatie. En zij moet er proberen achter te komen. Als jij het nou raadt, dan ben ik. En dan heb jij een locatie voor mij. Okay. Dan moet ik proberen sneller te raden waar ik ben. Oké, het gaat op tijd. Nee, het gaat op pogingen. Ik heb hier een van mijn locaties. Weet je, misschien is deze een beetje te makkelijk. Een van de regels hiervan is ook wel dat we allebei de locatie kennen waar we het over hebben. Dat is natuurlijk wel zo eerlijk. Dus ben je klaar? Ben ik op de wereldbol? Ja, maar je moet er nog even verder achter. Ja. Ben ik op het land? Ja. Dan ben ik dus op de wereldbol. Ja. Ben ik binnen? Ja. Niet buiten dus. Nee. Ik stel heel veel vragen nu. Vind ik het leuk? Ja. Ben ik er wel eens geweest? Nee. Ik wil er wel graag heen. Ja. Ben ik in het buitenland? Ik zeg ja, maar het maakt niet zoveel. Is het op vakantie? Nee. Jezus, ik weet het niet, Jer. Zeg gewoon vragen waar je wat aan hebt. Nu al een hint. Is het in een huis? Ja. Is het in dit huis? Nee. In mijn huis? Nee. Is het duur? Nee. Is het iets alledaags? Nee, voor jou niet. Ben ik er elke dag mee bezig? Nee. Jezus, Jer. Is het in een auto? Nee. Is het in de Fiat 500? Nee, het is geen auto. Op een fiets? Nee. We zijn er toch al in achtergekomen. Het is in een huis. Je vergeet gewoon wat je vraagt. Is het in de badkamer? Nee. Is het in de slaapkamer? Ja. Is het in bed? Maakt niet uit. Het is gewoon in een kamer. De kamer van wie? In jouw slaapkamer. Nee, want we waren niet in mijn huis. Maar dat is weer... In mijn slaapkamer? Nee, we waren ook niet in jouw huis. Dat heb je al gevraagd. Slaapkamer van Dubai? Nee. Zijn we in de slaapkamer in Curaçao? Nee. Zijn wij er wel eens geweest? Nee. Jezus, Jer. Zijn wij in de slaapkamer van Disneyland? Nee. Van het Disney Hotel? Nee. In de slaapkamer van Boo? Ja! Ja! Ja, maar dit is wel heel moeilijk. Je hebt wel geraden. Zeg maar goed. Ja, vraag 1. Nee, dat hoort er niet bij. Nou. Ben ik op aarde? Ja. Ben ik in Nederland? Nee. Ben ik in Europa? Ja. Ben ik in Frankrijk? Nee. Ben ik überhaupt in een land? Ja. Ben ik in Denemarken? Nee. Ben ik in Italië? Nee. Ben ik in een land waar ik ooit ben geweest? Ja. Ben ik in de Azoren? Nee. Ben ik in Engeland? Nee. Godverdomme, ben ik zoveel vragen kwijt aan het raden van een land. Tsjechië? Nee. Oostenrijk? Nee. Ben ik in Duitsland? Nee. Is het land dicht bij Nederland? Ja. Ben ik in België? Ja! Wat doe ik in België? Ben ik op een plek waar ik ooit ben geweest? Ja. Ben ik in Antwerpen? Nee. Ben ik überhaupt in een stad? Nee. Wat ben ik nou weer daar gaan doen dan? In de Ardennen? Ja. In een huisje? Nee. Ben ik überhaupt in een verblijf? Nee. Oké, een hint. Het was heel zielig. Zijn we in het klimpark? Ja. Een klimpark in de Ardennen. Dat was inderdaad een zielige bedoeling. We hadden heel leuk per persoon €50 betaald. Toen ging het regenen. Niks gedaan. Dat was nog een vlog. Die kan je kijken. Die staat nog online. Dit is een leuke. Hij is wel wat lastiger, maar... Oh, nog lastiger dan die ene. Ik weet niet of Roos dat wel aan kan. Weet je wat? We doen er wel een andere. Nee, doe maar gewoon. Nee, we doen een andere. Best for less, hè? Zeggen ze wel. Ben ik er wel eens geweest? Ja. Is het buiten? Ja. Is het een gebied met bergen? Nee. In het buitenland? Nee. Het is in Nederland? Ja. Zijn er dieren omheen? Ja. Echt? Ja. Ben ik in een dierentuin? Ja. Was dat hem? Nee. Ben ik in een verblijf? Ja. Vind ik het dier leuk? Ja. In een panda? Ja! Echt? Maar wacht, welk? Ja, ouwe het dierenpark. Ja, kut. Ah, nee. Okay. Ik moest veel moeilijker. Ik heb een locatie. Ik ga er één ding over vertellen. Er hoort iets bij. Maar zodra je de locatie weet, weet je ook wel wat erbij hoort. Ben ik op de aarde? Ja. Ben ik in Europa? Ook. Ben ik in een bedrijf? Ja. Ben ik in Nederland? Ja. Ben ik ooit in dat bedrijf geweest? Ja. Vind ik het leuk? Ja. Is het belangrijk om te weten wat het bedrijf maakt? Ja. Maakt het bedrijf eten? Ja. Maakt het bedrijf snoep? Nee. Kut, ik moet nu al gokken. Ja, want anders heb ik gewonnen. Ben ik in een sushi tent? Nee, oh, dat was wel een leuke geweest. Ga gewoon door. Ben ik daar aan het eten? Ja.
Als je daar bent, ben je daar aan het eten. Je vindt het 9 van de 10 keer lekker. Ben ik bij de McDonald's? Ja. Maar waar in de McDonald's? Waar in de McDonald's ben ik in de sub? Ben ik in de speel? Nee, je bent in de... Waar je kan zijn in de McDonald's. In de keuken? Nee. Wat heb je in de McDonald's? De ja. En wat heb je meestal in de McDrive? Een ijskoffie. Ja, dat was hem. Oké, het staat nu? 1-1. 1-1. Oké, ben je er klaar voor? Ja. Gaat u maar. Ben ik in Nederland? Ja. Dus ik ben op de Wereldbol? Ja, dat zijn twee vragen. Oh, dat was eigenlijk als die tweede een beetje onnodig. Ja. Ja. Ben ik in mijn woonplaats? Nee. Ben ik binnen? Meestal wel, ja. Vind ik het leuk? Ook. Heb ik er vaak zin in? Ja. Ben ik in een sushi tent? Ja. 7 vragen! Ben ik shabu shabu? Ja. Nou, dan ben ik er toch al? Nee. Ben ik in de keuken van shabu shabu? Nee. Ben ik aan het tafeltje bij shabu shabu? Nee. Ben ik... Waar kun je nog meer zijn? Op de wc? Nee. Met jou? Bij de sushi tent? Nee. Maar wat dan? Ik weet het niet meer. Ik krijg nu een hint, want je bent langs de 10. Je bent in een hele specifieke plek. Ja, jezus. Waar je eigenlijk niet kan zijn. Op de parkeerplaats? Nee. Kunnen alleen werknemers er komen? Niemand kan er komen. Ja, jezus, dear. Ben ik in zo'n bloesemboom in de sushi tent? Nee. Het kan niet. Nee, het kan ook eigenlijk niet. Dat zei ik net. Ben ik een visje? Ja, nee. Ben ik in de vriezer van de vis? Nee. Ben ik op het blaadje? Ja. Ben ik een sushi? Ja! Je bent in de sushi, ben je. Dus dat is daar, zat je. Het is toch waar ben ik? En je was in een sushi. Binnen 18 moet jij het hebben. Oké, ik heb hem. Ben ik op de aarde? Ja. Ben ik in Europa? Ja, je bent in Europa. Ben ik weer een bedrijf? Nee. Ben ik er ooit geweest? Ja. Is het leuk? Als het aan mij ligt wel. Ben ik in Zuid-Holland? Ja. Kan je er eten? Ja, maar niet dat het lekker is. Ga ik er vaak heen? Ja. Is het bij een vriend van mij? Niet dat ik weet. Ben ik bij een persoon? Nee. Ga ik er altijd alleen heen? Meestal wel. Je bent trouwens voor bij de 10. Je mag een hint. Ik wil het heel graag. Echt heel graag. Oké, we gaan door. Jezus, is dit een hint of zo? What the fuck? Zijn we in een winkel? Nee. Ben ik er recentelijk nog geweest? Ja. Dat maakt het eigenlijk alleen maar verwarrender. Ben ik er deze maand nog geweest? Ja. Ben ik in een warme plek? Nee. Ben ik in Snow World? Nee. Ben ik op het strand? Nee. Je hebt nu de 18 gebereikt. Ik heb gewonnen. Je krijgt nog een hint. Is iets wat elke dag buiten is. Je komt er elke dag bijna mee in aanmerking. En ik wil het heel graag. Ben ik op het hondenveldje? Ben ik in mijn konijnenhok? Ja! Ook zo een konijn. Bent u er klaar voor, mevrouw? Ja, ben ik er wel eens geweest? Nee. Is het op de Wereldbol? Ja. Wil ik er heel graag heen? Denk het wel. Ken ik het? Ja. Is het in iets van een film? Ja, maar ik denk niet dat jij het ooit hebt gezien. Is het in een park? Als in een dierenpark, een pretpark? Nee. Moet je ervoor betalen om daarheen te gaan? Ja. Is het in Nederland? Nee. Is het in een warm land? We zeggen ja. Is het buiten Europa? Nee. Ik ben er dus nog nooit geweest. Is het op een strand? Nee. Is het in het zuiden van Europa? Nee. Noorden van Europa? Nee. Westen? Ja. Ligt het in de buurt van Nederland? Ja, op zich wel. Is het in Frankrijk? Ja. Is het in Disneyland? Nee. Is het in de Asterix en Obelix Park? Nee. Je had net gevraagd, is het in een park? Oh ja. Je stelt nu 2 vragen over een park. Kun je er naartoe op vakantie? De plek waar jij bent, niet, maar het kan wel. Ja, je kan er op vakantie. Ben ik op de Eiffeltoren? Nou! Die is ook wel heel makkelijk. Nou, 19. Ja, maar helemaal. Chips, ja, ik gaf te veel context. Nee, maar... Ja, ik weet niet of het de moeilijkheidsgraad oké is, maar... Ben ik op de aarde? Ja. Ben ik in Europa? Ja. Ben ik thuis? Nee. Ben ik in Zuid-Holland? Nee. Ben ik in Noord-Holland? Nee. Ben ik in Brabant? Nee. Godver, ga je alle 12 provincies raden? Maar wie zegt dat je in Nederland bent? Nee, ik vroeg, ben ik in Nederland? Heb je niet gevraagd? Oh, ik dacht, ik zei, ben ik in Europa? Ik zei, ja. Dan ben je niet meteen in Nederland. Ben ik in Frankrijk? Ja. Oh, ook al. Ben ik in Disney? Ja. Ben ik in het hotel? Nee. Ben ik in een attractie? Nee. Ben ik in een restaurantje? Nee. Ben ik in het kasteel? Nee. Is het
Ter warm. Ja, denk ik. Ben ik buiten? Nee. Het is ons nog niet gelukt om er ben te komen. Ben ik in een pinwinkeltje? Ja! Godver. Dit heb je toch in je vlog verteld? Ja, dit is zo'n pinwinkeltje in Disney. En wij wilden daarheen, maar het is alleen maar open op zaterdag. Nou, daar is alle context voor jullie. Het staat volgens mij dan gelijk nu. Dus wie deze wint, wint. Oké, ik heb iets. Het is waarschijnlijk te makkelijk. Maar dat, dat maakt niet uit. Ik gun jou ook een keer een winst, weet je wel? Ben ik er wel eens geweest? Ja. Vind ik het heel leuk? Je vindt het wel leuk. Ga ik er mee voor jou? Dat is geen ja-nee vraag trouwens, maar oké. Is het in een concertzaal? Nee. Of in een stadion? Is het binnen? Ja. Is het in Nederland? Ja. In de provincie waar ik nog nooit geweest ben? Ja. Ik ben nog nooit in Friesland geweest, nog nooit in Groningen en Overijssel. In een boerderij? Nee. Moet ik ervoor betalen om heen te gaan? Ja. Heb ik er al vaak voor betaald? Ja. Is het in een wellness? Nee. Moet je er met de auto heen? Kan. Moet je er overnachten? Nee. What the fuck? Is het gewoon thuis? Nee. Ja, maar ik ben in die provincie dus nog nooit geweest. Je bent over de Hintmark heen. Ja. Het kan overal zijn. Is het iets wat je moet kopen? Ja. Is het een tentje kopen? Nee. Kan ik erin? Met mijn, zeg maar, met mijn hele lichaam in? Ja. Nou, ik kan niet met mijn hele lichaam in een sushi, dus... Is het eetbaar? Nee. Kan je er iets eten? Ja. Is het een restaurant? Nee. Is het een café? Nee. Is het een casino? Nee. Ik kan het kopen in de winkel? Nee, nee. Kan het online kopen? Ja, dat kan. Zeg je dat deze makkelijk is? Hij is ook best makkelijk. Kom ik er elke dag mee in aanmerking? Nee. Kom ik er elke week mee in aanmerking? Nee. Eén keer per jaar? Ja. Is het in een auto? Nee. Dat is echt de makkelijkste. Heb je dan moeite mee? Heeft het een kleur die ik mooi vind? Dat boeit niet. Je hebt aan het begin allemaal vragen gesteld. Heb ik er één? Nee. Oké, we zijn langs de 30. Het gaat niet. Je koopt geen product. Ja, maar het kan online kopen. Ja. Dan koop ik toch iets? Ja. Dan is het toch een product? Nee. Een kaartje kopen ervoor? Ja. Is het in de bios? Ja! Je bent in de bios. Stom. Hoezo? Omdat je hem niet kan raden? Ik heb hem. Ben ik op de aarde? Ja. Ben ik in Europa? Nee. Ben ik in Noord-Amerika? Nee. Ben ik in Zuid-Amerika? Ja. Ben ik er ooit geweest? Ja. Hè, maar ik ben nog nooit in Zuid-Amerika geweest. Wel. Is het in Curaçao? Ja. Dat is Noord-Amerika. Dat is Noord-Amerika. Ik mag er eentje af, want je zegt... Nee, ja. Zijn we er geweest? Ja. Zijn we er geweest met de FIFA squad? Nee. Zijn we op het resort? Nee. Kun je er eten? Ja. Zijn we bij Zanzibar? Nee. Zijn we überhaupt bij een restaurant? Nee. Zijn we op een strand? Ja. Zijn we op een bedje? Nee, het is niet echt een strand. Het waren meer stenen. Jij vond het heel gaaf, ik vond het wel leuk. We waren er met z'n tweeën. Hebben wij wat leuks gedaan met z'n tweeën? Ja. Nou. Was het in Willemstad? Nee, wij vonden niks gaaf in Willemstad. Nee, daarom. Waarom vraag je het dan? Ja, weet ik niet. Dan geef je nog een beetje een kans. Zijn we op dat Noordpunt? Nee, daar waren we ook met de boys, ja. Dus dat klopt niet. Hé, maar met stenen? Ik kan me er echt niet meer herinneren. Hebben we er foto's van? Ja. Oh, ik weet het. Is het op een eiland? Ja. Zijn we op Klein Curaçao? Ja. Zijn we bij die boot? Ja. Yes, is dat het? Ja. Betekent dat jij gewoon... Ik heb gewonnen. Nou, volgende keer gaan we dit doen dus met een andere gast. Dus laat even in de reacties weten wie er volgende keer mee moet doen. En dan kan je ondertussen hier naast mij klikken op allemaal filmpjes die leuk zijn om nog door te kijken. Tot de volgende keer. Roos Instagram staat in de beschrijving. Oké, dat was hem. Zeg doei. Doei.